Leuk dat je kijkt naar de tweede editie van de Limburger Blijft Thuis Quiz. 2 weken geleden voor het eerst gestart. Ook voor ons was het even nieuw. Maar het was goed om te zien hoeveel leuke reacties er waren op Facebook en op YouTube. En in de mails die we voorbij zagen komen. Uiteindelijk mocht team Zumpelveld uit Simpelveld zich tot winnaar kronen. Ze haalden 50 punten van de 55 punten en hadden daarmee een VVV cadeaubon gewonnen. Tweede plaats was voor team Toddezek Twan uit Grubbevorst. En de derde plaats was voor de Heidetopjes uit Gratum. Nogmaals, proficiat aan alle 3. Zoals gezegd, vorige week 2 weken geleden was het alweer, ging er heel even iets mis met het antwoordformulier. Er was een technische storing daarbij. We hebben het over een andere boeg gegooid, ander antwoordformulier gemaakt en dat gaat zeker weten goed komen deze editie. We hadden desondanks toch nog bijna 1000 deelnemers die 2 weken geleden meespeelden. En ja, we zagen al dat er een teamvorming was, mensen op een bank, mensen in een huishouden die zich verzamelden. Dus uiteindelijk waren er bijna 2500 mensen die actief hebben meegespeeld, waarvoor dank. We hebben ook even gekeken naar jullie feedback, want het bleek dat de quiz best wel pittig was. Daarom hebben we hem iets makkelijker gemaakt. En we gaan je even uitleggen hoe het ook alweer zat. Nou, kijk je op dit moment via Facebook of YouTube, dan kun je het beste met een andere apparaat even gaan naar delimburger.nl/antwoorden. Daar vind je een Google formulier waar je per ronde de antwoorden kunt doorgeven. En het is ook iets makkelijker, want je kunt ook teruggaan naar een vorige vraag. Stel je weet hem even niet, hij valt je op een later moment in, kun je altijd nog op vorige klikken, het antwoord invullen en doorgaan naar de volgende ronde. Kijk je op dit moment via delimburger.nl of via de nieuwsapp, dan vind je in het artikel, als je een beetje naar onderen scrolt, een link naar datzelfde Google formulier. Ook daar, nogmaals, hetzelfde principe. De antwoorden kun je per ronde invullen en op het einde vragen we je om je gegevens in te vullen en alles te versturen. Hoe werkt deze quiz? Nou, we hebben gekozen voor een iets andere opzet. We hebben namelijk 8 rondes. Wederom algemene kennisvragen, fotovragen, muziekvragen. We gaan bekende Limburgers raden en je mag ook wel plaatsen in Limburg benoemen. We hebben gekozen voor een pauze tussendoor. Dus na ronde 4 hebben we even een korte plas en drank. Drank en plas. Plas en drank. Maakt eigenlijk niet uit. Hè? Je kunt even naar de wc gaan en je kunt wat gaan drinken. En daarna is ronde 5 tot en met 8. Na het stellen van de laatste vraag, dat is de barragevraag, hebben we ook wel een leuke verrassingsact die we jullie gaan tonen. Je hebt dan nog de tijd om alles door te sturen naar ons om te kijken of je uiteindelijk een van de winnaars bent. Maar hou in ieder geval die verrassingsact in de gaten. Na de verrassingsact komen we met je terug en gaan we alle antwoorden van de hele quiz met je doorlopen. Kun je alvast een beetje een idee hebben hoe je hebt gescoord. Waarschijnlijk de dag erna ontvang je wederom een mail van ons met de uitslag. En dan kun je kijken of je beter hebt gescoord dan de mensen in jouw dorp of stad. En je kunt kijken of jij tot een van die 3 winnaars behoort. Het mooie was vorige week, 2 weken geleden trouwens, was de gemiddelde score 26 punten van de 55. We gaan kijken of het gemiddelde dit keer een stuk hoger ligt. Je kunt in ieder geval 65 punten verdienen. Nou, ik zou zeggen, speel de quiz lekker mee met je huisgenoten. Ga samen op de bank zitten. Discussieer ook vooral. Hè. We hebben gemerkt bij groepjes, dat bevalt ze heel goed. Dat vergroot ook de kans op het winnen van een leuke prijs. Googelen of opzoeken is niet toegestaan, maar kunnen we niet controleren. Maar hou je even aan de regel om het... probeer je eraan te houden in ieder geval om het niet op te zoeken. We hebben wederom die 3 VVV-bonnen voor de teams met de beste scores. En we hebben nog een verrassingsprijs die we gaan verloten onder 1 van alle deelnemers. Maar dat ga ik nog niet zeggen. In ieder geval heel veel plezier en succes. Ik geef jullie nog even de tijd om wat te drinken te pakken, wat te eten te pakken. Want ook een leuke feedback was eigenlijk, het plastic bekertje water, dat past niet bij een vrijdagavond. Er moet gewoon wat bier in. Nou, gaan we gewoon lekker wat bier pakken. Zo, Engelse punt.
Nootjes erbij. Kijk, gelijk gezellig. Even proeven. Als jullie zover zijn, dan stel ik voor om te gaan starten. Ronde nummer 1. In de allereerste ronde testen we middels 10 vragen je algemene kennis over Limburg. Zowel over het heden als over het verleden. En het zijn open- en meerkeuzevragen. Weet je nu een antwoord even niet? Laat hem open en misschien valt hem je later in. Kun je hem nog altijd even invullen. Voor elk juist antwoord krijg je 1 punt. Ik stel voor dat we eerst even gaan staan voordat we gaan beginnen met de quiz. En let op, hier begint eigenlijk vraag 1 al. Je mag je hand op je borst leggen. We gaan staan voor het Limburgse volkslied. Waarin ons toen Ekenhout nachtegaaltje zingt. Ja, we kennen hem allemaal wel. En de vraag luidt, als echte Limburger ken je dat natuurlijk, maar je herkent waarschijnlijk ook wel de Limburgse vlag. En de vraag is, welke kleur heeft de bovenste baan in de Limburgse vlag? Is dat A, rood? Is dat B, wit? Is dat C, blauw? Of is dat D, geel? Dus iedereen kent het Limburgse volkslied wel. Iedereen kent ook de Limburgse vlag wel. Maar welke kleuren zitten ook weer waar? Dan gaan we verder met vraag 2. En die gaat over het schuttersleven, oftewel het OLS. Want de trofee van het Oud-Limburgs Schuttersfeest, stel dat de schutterij hem wint, dan krijgen zij de num mee naar huis. Nu is er ook een OLS voor kinderen, maar er is ook een OLS voor dames, het Limburgs Dameschuttersfeest. Hoe heet die trofee? Open vraag. Altijd spannend op de radio. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Goed, dat was vraag 2. Dan hebben we vraag 3. Wederom een open vraag. De traditionele slotdag van de oogst van het Limburgse goud is op 24 juni, ook wel Sint-Jan genoemd. Welke heilige viert dan zijn verjaardag? Dus we zijn op zoek naar een heilige die op 24 juni zijn verjaardag viert. Slotdag van de asperges, oftewel het Limburgse goud. Eén punt kun je erbij verdienen. En we gaan door naar vraag 4. En vraag 4 hebben we weer een muziekfragmentje voor. Die ga ik niet opzetten. Want de vraag is, welk Limburgs DJ-duo scoorde in 2017 een grote hit met het nummer Up Till Dawn? Laat het maar 1 keer horen. Up Till Dawn, zo heet het nummer. We hebben hem jou ook laten horen, maar de vraag is, welk DJ-duo is dat? Probeer zo goed mogelijk op de spelling te letten, dat maakt het wat makkelijker met nakijken voor ons. Dat was vraag 4. Vraag 5 gaan we eerst even een filmpje bekijken. De vraag is, Mirjam Tegels uit Zwalmen bracht in 2006 een bijzonder record. Ze werd wereldkampioen snelbreien met 118 steken per minuut. Voor wie maakte zij daarna een Willy Warmer? Is dat A, Giel Belen? Is dat B, Paul de Leeuw? Is dat antwoord C, Sander Lantinga? Of antwoord D,
koning Willem-Alexander. En we hebben daar ook de klok zeg ik. De klok is terug. Ik zou niet kunnen dat snel breien. Ik zou iedereen in de steek laten, denk ik. Goed, dat was vraag 5. Dan gaan we door naar vraag 6. Een open vraag. Met welke Ajax-doelman heeft voetbalster Lieke Martens sinds 2018 een relatie? Dus welke Ajax-doelman heeft voetbalster Lieke Martens uit Bergen in Limburg sinds 2018 een relatie? Oké, dan gaan we door naar vraag 7. En even kijken, dan gaan we even een foto bij laten zien. En de vraag luidt: op dinsdag 10 september 2019 werd YouTuber Ties Gransier uit Linnen gearresteerd omdat hij samen met een maat de Groom Lake Test Site wilde betreden. Hoe wordt deze geheime Amerikaanse legerbasis ook wel genoemd? Het was groot nieuws in Limburg, in Nederland. Bekende YouTubers. Maar de vraag is, hoe heette die geheime Amerikaanse legerbasis? Dan hebben we vraag 8. Ook hierbij hoort deze foto. En de vraag is, in welk Noord-Limburgs dorp liggen de kasteeltuinen? Want die zie je hier op de foto. Dus in welk Noord-Limburgs dorp, oh, de klok, zou hem bijna vergeten, liggen de kasteeltuinen. Mensen, Noord-Limburg is dat natuurlijk een inkoppertje. Voor velen in het midden en in Zuid natuurlijk ook, maar... Even kijken, dan gaan we verder met vraag nummer 9. En jawel hoor, daar is hij weer, het cryptogram. Ik ga hem oplezen. Je hebt iets langer de tijd ervoor om het te ontcijferen. Het cryptogram luidt: een kei van een groente, waardoor we er in Limburg vroeger warmpjes bij zaten. Een kei van een groente, waardoor we er vroeger in Limburg warmpjes bij zaten. Oké, de halve minuut is voorbij. Dan zijn we toegekomen aan de laatste vraag in deze ronde. Wederom 1 punt te verdienen. In november 2007 maakte Geert Wilders via De Telegraaf bekend te werken aan een nieuwe film over de Koran. Hoe heette deze korte film? Dus wat was de naam van de film die Geert Wilders 2007 bekend maakte? Dat was ronde nummer 1. 10 vragen hebben we gehad. Nog 7 rondes te gaan. Ik stel voor om gewoon door te gaan met ronde nummer 2. In de tweede ronde laten we 5 krantenknipsels zien met de vraag: waar gaat het over? Het zijn meerkeuzevragen en dus is ook maar 1 antwoord goed. En voor elk antwoord krijg jij 1 punt. Even kijken. We beginnen met het eerste krantenknipsel. En we gaan naar 28 mei 2015. Je ziet hem hier in beeld. Dierenvriend, stotteraar, bandido. De Limburg maakte een portret over Harry Ramakers uit Nieuwstad. Die, en dan luidt de vraag, antwoord A, de hoofdrol toegewezen had gekregen in de Van de Ende musical Dr. Dolittle. B, als leider van de motorbende door justitie werd opgepakt. C, benoemd was tot directeur van de dierenbescherming Limburg. Of D, consul van Latijns-Amerika was geworden. Dus het portret van de Limburger over Harry Ramakers uit Nieuwstad. Waar gaat het over?
Klokje vergeten natuurlijk. Dacht al. Vraag nummer 12. Wederom een krantenknipsel uit 16 december 2015. Goed om te weten. En de titel luidt Lijst met smoesjes naast de telefoon. Wat was nou het geval? Een inwoner van Oorlsbeek zorgde in december 2015 voor verbijstering. Omdat, antwoord A, hij zijn overleden moeder 2,5 jaar lang verborgen hield in zijn eigen huis. Antwoord B, hij al jaren zonder rijbewijs in een Lamborghini rondreed. Is dat antwoord C, hij als strieker opdook bij het kerstconcert van André Rieu? Of is dat antwoord D, hij als online stalker van Maximaal jarenlang majesteitsschennis pleegde? Dus de inwoner van Oorlsbeek. December 2015. Oké, hebben we ook die gehad. Gaan we door naar het volgende krantenknipsel en die komt uit 2012, oftewel 25 april. Nepal wacht nog op de hoeveniers. Waar gaat het over? Is dat A, een Aziatisch restaurant in Panheel moet de opening uitstellen? Is dat antwoord B, paviljoen Nepal 3 weken na opening van Floriade nog niet af? Is dat antwoord C, voorbereidingen voor laatste staatsbezoek koningin Beatrix zo goed als klaar op bloemen uitgrijpen Vorsna? Of is het antwoord D, Wereld Boeddha-dag in kasteeltuinen Arsen? Dus Nepal wacht nog op de hoeveniers. En wellicht hadden jullie het ook, maar ik had even zo'n aha-momentje naar een vorige vraag. Goed, ik zal verder niks erover zeggen. Vraag nummer 14. Krantenknipsel achter op de fiets naar Roda JC. Wat was nou gebeurd? 1973 gaan we naartoe. Waarom kwamen trainer Henny Hollink en scheidsrechter Jan Beck bij een jeugdspeler achterop 1 dag eerder met de fiets naar stadion Kaalheide? Is dat antwoord A, de weg was geblokkeerd door boze Feyenoord supporters? Is dat antwoord B, vanwege een verloren weddenschap? Is dat antwoord C, vanwege autoloze zondag? Of is dat antwoord D, omdat de auto waarmee ze samen naar Kerkrade kwamen totaal losraakte naar een klapband? Dus achter op de fiets naar Roda JC. Voorlopig zit het daar helaas niet in met voetballen. Je kunt even goed met de fiets naar het stadion gaan, maar... Goed, 1973 was dat. Dan hebben we de laatste krantenkop die we gaan bespreken. Oftewel, waar jij mag raden over waar het gaat. We gaan naar 2008, 18 februari om precies te zijn. Eindelijk gas geven na 44 jaar praten. Zo duidde de kop boven een artikel in de Limburger. En waar ging het over? Is dat antwoord A, de opening van het Autospeedway circuit in Venray? Is dat antwoord B, de opening van de A73 bij Remond? Is dat antwoord C, de toetreding van de PVV in het Limburgs parlement? Of is het antwoord D, Big Benny die zijn optreden in Ahoy aankondigde? Laatste krantenknipsel was dat uit 2008. Waar ging het over? Goed. Tot zover ronde 2. Tot zover de krantenknipsels. 5 punten had je hier kunnen verdienen. We gaan door naar ronde 3. In ronde 3 gaan we op zoek naar Limburgse plaatsen. Het is namelijk een fotoronde. Hoe werkt het? Jullie krijgen zometeen 5 foto's te zien van een plaats in Limburg, een dorp of een stad. En de vraag is, waar is deze foto gemaakt? Nou, we gaan ze achtereenvolgens laten zien. Ongeveer een half minuutje, dus kijk goed, discussieer op de bank, links en rechts naast je, op 1,5 meter afstand natuurlijk. En laat ons een plaatsnaam weten. Voordat, ja, een klein muzikaal. Wie schoon als Limburg is, begrip toch nemen. Moet er even van genieten. Alleen de Zuiderling, de Limburg leef is. Ja, wie schoon als Limburg is,
En we gaan beginnen met vraag nummer 16. Met de allereerste foto. Waar is deze foto gemaakt? Ziet er prachtig uit. Ik weet hem. Nou, ik weet natuurlijk alle antwoorden. Vraag 17. Waar is deze foto gemaakt? Ik kan me voorstellen dat je niet overal van op de hoogte bent. Oh, klokje stopt. En de volgende foto komt die, vraag nummer 18. Waar is deze foto gemaakt? Dan gaan we door naar de één na laatste foto, oftewel vraag 19. Waar is deze foto gemaakt? Dat is een goeie. En de laatste foto in deze ronde. Daar komt ie, vraag nummer 20. Waar is deze foto gemaakt? Herken de plek. Prachtige plaats in Limburg, stuk voor stuk. Vorige week hadden we er ook al 5. Zo, ik ga de tijd stoppen. Dat was ronde nummer 3. Dat was de fotoronde. Herken de plek. 5 punten kon je hiermee verdienen. En we gaan door naar de laatste ronde voor de pauze. Ronde nummer 4. De laatste ronde is wederom een algemene kennisronde. We gaan je weer 10 vragen stellen over van alles en nog wat. Met uiteraard een Limburgs tintje. Open vragen, meerkeuzevragen. En we gaan veel dingen ook laten zien in deze ronde. Elk juist antwoord is goed voor 1 punt. Hierin kun je dus 10 punten krijgen. En hierna gaan we even naar een korte pauze. Maar goed, eerst vraag nummer 21. En we gaan je een foto laten zien. En de vraag is, hoe wordt een mijnwerker in Limburg ook wel genoemd? Dus hoe wordt een mijnwerker in Limburg ook wel genoemd? Open vraag natuurlijk. Vraag nummer 22. En daar hoort een fragment bij. Kijk maar even. Het kan ze hockey, hè, die meid. Wie zal dit jaar de jeugdprijs de Gouden Stuiver uitreiken? Ja, die Chantal, hè. Over wie had Chantal het toen ze deze vilijne opmerking maakte tijdens het televisiergala in 2018? Dus Chantal die was best wel scherp op dat moment. Op het randje, eroverheen. Wie weet. Maar over wie had ze het? Waar ging het over? Klokje weer vergeten. Man. Zo, dat was hem. Meer tijd krijg je van mij niet. Dat was vraag nummer 22. Vraag nummer 23. Ook die vraag is terug. De grabbelton. We gaan je een aantal letters laten zien. En jij moet het woord vormen. De vraag is, welke Limburgse plaats zoeken we? In de categorie grabbelton.
2 weken geleden hadden we de letters van Grubbevorst door elkaar gehaald. Nu is het een andere plaats. Vraag nummer 24 gaat over deze man. Kinderboekenschrijver Jacques Friens uit Gronsveld schreef vele boeken, waaronder Achtste Groepers huilen niet en Oorlogsgeheimen, die later zelfs werden verfilmd. Hij schreef ook een boek over een Efteling-attractie. Welk boek was dat? Is dat A. Ravelijn? Is dat antwoord B. De Vliegende Hollander? Antwoord C. Baron 1898? Of is dat antwoord D. Droomvlucht? Ik denk dat iedereen wel een boek van Jacques Friens ooit eens heeft gelezen of in handen gehad in ieder geval. Maar hij schreef dus een boek over een Efteling-attractie. Je kent de Efteling nog van 2 weken geleden, hè? Ta, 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 ta. Nee, dat gaan we nu niet doen. Maar over welke attractie schreef hij het boek? Dat was vraag 24. Vraag 25, daar hebben we ook een foto voor. We kennen de band als De Wolf en we weten dat Pablo van der Poel uit Geleen de frontman is, de liedzanger. Zijn broer die zit achter de drums, maar wat is de naam van zijn broer? Een vraag voor de muziekkenners onder ons natuurlijk. De Wolf die in het begin van de coronacrisis een livestream verzorgde in muziekgieterij, meen ik, in mijn hoofd. Goed bekeken. Maar de vraag is, wat is de naam van de broer, de voornaam? Dat was vraag 25. Vraag 26. We gaan je 4 woorden laten zien en jij moet raden welke bekende Limburger wij zoeken. Komen ze: Zevenum, Nieuwsuur, College Tour en Kaasstengels. Dus we zijn op zoek naar een bekende Limburger, voornaam en achternaam. Klaarblijkelijk heeft hij iets te maken met Zevenum, Nieuwsuur, College Tour en Kaasstengels. Dat was vraag 26. We gaan verder met 27 en daarom ga ik even een filmpje instarten. En de vraag luidt: al 67 keer was de Goedheiligman de landelijke intocht van Sinterklaas op tv te zien. 2 keer daarvan arriveerde de Goedheiligman in Limburg. Dat was in 2012 in Remond. En hij kwam in 2001 ook ergens aan. Maar waar was dat? Waar kwam die in 2001 aan? Hij komt meestal met zijn boot. Misschien toen met de trein, met de bus, auto, taxi. Misschien gewoon met de boot. Goed, tijd genoeg gehad. We gaan door naar vraag nummer 28. Timur Steffens zou deelnemen aan de This Is It Tour van Michael Jackson, die in juli 2009 in Londen zou starten. Dat ging niet door omdat de Amerikaanse superster plotseling stierf. Een jaar later dook de Remondse danser wel op in een bioscoopfilm met Christina Aguilera en Cher. Dus Timur Steffens dook op in een bioscoopfilm met Christina Aguilera en Cher. Welke film was dat? Is dat A. Moonstruck? Is dat B. Burlesque? Is dat C. Mamma Mia? Of is dat D. Grease? Ik heb hem niet gezien. Dus, dit had ik niet geweten. Moonstruck, Burlesque, Mamma Mia of Grease? Dat was vraag nummer 28. We gaan door met 29. Welke houtblerikenaar met kabouterbaard ontwiep mede het Huis van de Toekomst en voorspelde al heel vroeg dat de magnetron populair ging worden? Ze zijn op zoek naar een toch wel bekende Limburger uit Hout-Blerik.
Oftewel een houtblerikenaar. Met kabouterbaard. Dat zijn er niet veel. Dus wie voorspelde al heel vroeg dat de magnetron populair zou worden? En de laatste vraag voor de pauze. Zorg dat je hem goed hebt. Hoe wordt het grotendeels afgegraven Hogeveengebied op de grens van Limburg en Brabant ook wel genoemd? Hoe wordt het grotendeels afgegraven Hoogveengebied op de grens tussen Limburg en Brabant ook wel genoemd? Goed, dat was de laatste vraag voor de pauze. Even klokjes stoppen natuurlijk. Oké, we gaan nu even 5 minuutjes een kort achtergrondmuziekje draaien. Een aftelklokje, zodat we dadelijk kunnen beginnen aan ronde nummer 5. Ik zou zeggen, ga even naar de wc. Loop even een rondje rond de straat op en neer. Pak even wat nieuws te drinken of een borrelnootje. Dan zijn we zo meteen bij je terug. We willen geen verrucht doen. De winnaar van het Limburgs vastelavondsliedjesconcours. Daarvoor moet je meedoen. We gaan dansje doen, dames en heren. We gaan doen links, rechts. Ja, je moet meedoen, hè. Links, rechts, links, rechts. En zeg ook maar. Super. Meer is het niet. Het stelt echt niks voor. Ook al zijn ons glazen leeg. Ook al moet ik nog op weg. Ik wil blijven. Links, rechts, links. Zeg maar met haar, zeg maar met. Wat wordt het vet vanavond, en de ochtend weer de nacht. Zo'n vaste lovende ochtend, en dan maar snel, denk je dag. De trommel te zwiegen, en de lampen een beetje aan. Maar ik wil nog het blijven. Ik wil nog lang niet zien vandaag. Ik heb nog tijd, maar de klok heeft beslist. Dan gaan we, dat dit voor ons het einde is. 1, 2, 3. Ook al zijn ons glazen leeg, en ook al moet ik nu nog weg. Ik wil blijven. Wat wil ik? Ik wil blijven. Ja. En ook al lucht hier de confetti, door de boetendeur gevecht. Ik wil blijven. Laat ik blijven, hier vanavond die links, rechts. En de slaap, de deur vlug op, dus als water hebben niet. Die gewoon nog lang in slapen, ik heb nog het nachtgebied. De trommel te klinken, en op de veeg vol de raad. Kom, jij moest nog gaan drinken, ik wil nog lang niet hier vandaag. Het is wel 10, maar deze kapel heeft beslist. Let op, dat heeft nog niet het einde. We gaan springen, springen, hè? Ook al zijn ons glazen leeg, en ook al moet ik nu op weg. Ik wil blijven. Wat wil ik? Ik wil blijven. Hop, hop. En ook al lucht hier de confetti, door de boetendeur gevecht. Ik wil blijven. Laat ik blijven. Hier vanavond, hier wie dit. Die hand van de lucht. Links, rechts, links. Door de sterren aan de hemel en de vastelovens nog eens aan de sloppen gaan. Wil ik hier zijn. Links, rechts, links, rechts. Door de trommen en de buiten van de zaten hebben ik hier naar moeten gaan. Wil ik er wie zijn. Zware weg, laat ik naar me zwerven, dan gaan we, dan gaan we. Dat kan volhouden. Ik wil blijven, laat ik blijven, wie vanavond hier niet is. Ik wil blijven, door hier niet is. En we blijven, door hier niet is. Ik heb blijven.
Ik wil blijven hier vanavond, op deze vastelavondavond. Ik wil blijven hier vanavond, hier bieden. Ja. Zo, nieuw glaasje bier. Verse borrelnootjes erbij, geplast. Ik ben klaar voor ronde 5. Jullie ook? Nou, dan gaan we... Auw. Zo, zag je dat? Zag je dat? We gaan starten met ronde nummer 5. Vorige keer hebben jullie aan de hand van lipjes en een mond hebben jullie laten raden welke bekende Limburger achter die mond of die lip zat. Dat gaan we deze keer ook doen, alleen laten we alleen de ogen zien. Dus aan de hand van 2 paar ogen, 1 paar ogen eigenlijk moet ik zeggen, mag je raden wie dat is. Het is een bekende Limburger, we gaan er 5 laten zien. Voor elk juist antwoord krijg je 1 punt. Let ook hier even goed op de spelling. Dat maakt het nog makkelijker met nakijken. Voordat we dat gaan doen, we hebben we moeten er even in komen weer. Hè? Tenminste, ik heb dat gevoel, jullie misschien ook. We hebben een klein muzikaal introotje hierbij. Wellicht wel bekend. Echte vastelavondskraker. Nou ja, dat vraag ik even om Polonaise in huis, of niet? Daar gaan we. En ze dan zeven Draaien. van die. Kieken ze. Ja. Kieken ze in mijn ogen van Beppie. Nou, dat was wel toepasselijk voor deze ronde. Goed. Back to reality. Vraag nummer 31. Eerste paar ogen. Daar komen ze. Van wie zijn deze ogen? We geven je per fragment even een half minuutje de tijd om even weer die discussie op die bank achter de laptop of voor de tv. Dus van wie zijn deze ogen? Vraag 31 is dit. Even het klokje ook weer erbij pakken. Dan gaan we de tweede paar ogen laten zien. Vraag nummer 32. Van wie zijn deze ogen? Best wel een pittige ronde hoor. Dat was 32, 33, nieuw paar ogen, daar komen ze. En waar kun je op letten? Hè? Op de kleur natuurlijk. Misschien zie je wenkbrauw. Schaduw. Sommigen zullen hem of haar direct herkennen. Sommigen hebben een aha-momentje. Dit was in ieder geval vraag 33. Dan gaan we naar 34. Wederom een nieuw paar ogen. Wie zoeken we hier? Dan heb ik de hele tijd een liedje in mijn hoofd. Kiegensen. Beppie zoeken we trouwens niet in deze ronde. Stel alvast een tip. Goed, dat was vraag 34. En de laatste paar ogen, vraag nummer 35, gaan we nu laten zien. Wederom met de vraag, welke bekende Limburger is dit?
Welke bekende Limburger is dit? Time's up. Dat was hem. Ronde nummer 5 zit erop. Een oogje op. 5 punten had je kunnen verdienen. En we gaan door met ronde nummer 6. De muziekronde. Tijd voor wat muziek. 2 weken geleden zijn we mee begonnen. Hadden we een muziekronde. Lieten we jullie 5 fragmenten horen. Moest je op zoek gaan naar de artiest, maar ook de titel ervan. En ook deze keer gaan we dat doen. De redactie heeft wederom 5... moet ik toch wel zeggen, goede fragmenten uitgezocht. Hoe gaat het in zijn werk? Je kunt in totaal 10 punten verdienen. We gaan daar beginnen met vraag 36a, maar 36 heeft ook een B-vraag. De A-vraag is altijd de artiest, dat staat ook in het antwoordformulier. En de B-vraag is de titel van het lied. Ik stel voor om gewoon te beginnen. Vraag 36. A dus de artiest, B de titel. En dit is het fragment. Was weer goed, hij vertrokken en zoveel van plan. Maar het bronsgroen bleef lokken, door wint het verstand toch niet van. Al die jaren was ik nergens toes. Het is mooi geweest, breng mich maar nog. Ja, dat was vraag 36. En de vraag is natuurlijk, wie zingt dat liedje en hoe heet het liedje? Goed, we laten het fragment maar 1 keer horen, dus we gaan ook gelijk door naar vraag 37. En 37, ja, die klinkt zo. Ja, dat was vraag nummer 37. 37a is dus wie is de artiest. 37b is de titel van het lied. Vraag 38. Misschien ook wel bij velen bekend, misschien niet. Wie is de titel? Wie is de artiest? En wat is de titel? Goed, dat was vraag 38. 38a is dus, zijn we op zoek naar de artiest. 38b zijn we op zoek naar de titel. Vraag 39, komt ie. Wederom een Limburgs getint liedje. Hij drinken verschijnt. En de eerste straat droog het van wie het weg en ik dacht verrek, hij trekt nog in mijn zondagse soep. De lege truit van die trombones trok oost naar voren over de stoep. Bij de kerk waren natuurlijk weer 2 cafés en een plein. En hij speelde een fanfare heel fijn. Een typische Limburgse stem. Voor vele muziekkenners natuurlijk is het een eitje. Voor velen misschien niet. Maar omgedraaid is dat ook bij deze band. Vraag nummer 40. We zijn op zoek naar de artiest en de titel. Ja. Dat was hem. Geen Limburgstalig, dat kon je wel horen, maar evengoed wel een Limburgs tintje. De artiest en de titel, dat was de vraag voor vraag 40. Dat was bij deze de muziekronde.
We gaan door naar ronde nummer 7 en die heet Op het juiste spoor. In ronde 7 zijn 10 punten te verdienen. Hoe kun je dat doen? Als je op het juiste spoor zit. Nou, wat gaan we doen? We gaan je achtereenvolgens 10 foto's laten zien van stations in Limburg. En aan jou de vraag, waar is die foto gemaakt? Uiteraard hebben we de bordjes eruit gehaald. Hè? Dus station Susteruk kun je echt niet zien. Station Sitter kun je niet zien. Station Venray, Venlo ook niet. Dus je moet zelf bedenken waar die foto is gemaakt. Nou, voor elk juist antwoord krijg je 1 punt. En we gaan er 10 achtereenvolgens laten zien. Ik zal het klokje bij de hand nemen. Want we hebben uiteraard een half minuutje per vraag. En we gaan je de eerste foto laten zien. Oftewel vraag 41. Welk station is dit? Welk station is dit? Dat was vraag 41. Dan gaan wij door met vraag 42. En die gaan we nu laten zien met de vraag: waar is dit? Voor sommigen die er dagelijks komen is dat natuurlijk een eitje. Maar sommige mensen zeiden, ik ga misschien ook met de trein, maar zijn er nog nooit geweest. Dan wordt het een gokje. Goed, vraag nummer 43, nieuwe foto, nieuw station. Waar is dit? Elk juist antwoord levert 1 punt op. In totaal kun je met deze quiz 65 punten verdienen. Ik ben benieuwd wat de winnaar van deze week voor ons score haalt. We gaan door met vraag 44. Ja, ik ga hem gewoon laten zien. Waar is dit genomen? Welk station bedoelen we hier? Oké, dan gaan we naar vraag 45. Een nieuw station, een nieuwe kans. Weet je het? Geef het dan goed door in het antwoordformulier. Nogmaals, bereid je alvast voor op de verrassingsact die we voor jullie hebben na het stellen van de laatste vraag. Dat wordt best, ja, dat wordt wel leuk, denk ik. Oké, vraag nummer 46 zijn we alweer. Wederom een nieuw station, een nieuwe foto met de vraag: waar ligt dit station? Morgen krijg je als het goed is van ons een mail met je eindscore. Altijd een spannend moment. Kun je ook kijken of je bijvoorbeeld gewonnen hebt in jouw gemeente, van jouw dorp of stad. Dat was vraag 46. Vraag 47. Daar zijn we weer. Welk station is dit? Welk station is dit? ...47 alweer. We gaan door naar vraag 48.
Wederom een foto, wederom de vraag, waar is dit? Waar ligt dit station? Ja, goede vraag. Maar ik moet zeggen, de redactie heeft wel goed zijn best gedaan om alle vragen bij elkaar te vinden. De ene laatste vraag. Wederom een station, wederom in Limburg. En wederom de vraag, waar is het? Eén laatste vraag van deze ronde. Alle vragen een punt te verdienen. En dan de laatste van ronde 7. De laatste foto. Het laatste station. Oftewel het eindstation. Maar waar is het? Waar is het? Soms kun je maar herkennen of er Arriva of NS-treinen rijden. Kan een hint zijn. Dat was vraag nummer 50. Goed, dan zit de op het juiste spoor ronde erop. Gaan we door naar ronde 8, de laatste ronde. Algemene kennisronde. We zijn alweer bijna aan het einde gekomen van de tweede editie van de Limburger Blijft Thuis quiz. Nog 10 vragen te gaan en dit kan alles op zijn kop zetten. Ze zijn misschien weer wat pittiger dan die eerste algemene kennisronde, dus doe je best. Je verdient 1 punt per juist antwoord en in totaal dus 10 punten. Vraag 51 tot en met 60 komen er nu aan. En ik begin met vraag 51. En die luidt, waar staat de eerste F in TFAF voor? Waar staat de eerste F in TFAF voor? TFAF die dus vroegtijdig is gestopt eigenlijk. Wel nog doorging. Dat was vraag 51. Dan hebben we vraag 52. En die luidt, Toos Toverhoed is de mascotte van Toverland. Snoopy de clown van de Valkenier. Maar hoe heet de mascotte van Gaia Zoo? Hoe heet de mascotte van Gaia Zoo? En we willen hier graag een voor- en achternaam. Ik had de eerste 2 al niet geweten trouwens. Toos Toverhoed, Snoopy de Clown. Dat is wat lang geleden. Dus de mascotte van Gaia Zoo voor vraag 52. Gaan we verder naar vraag 53. Bakker Manfred Engels uit Grubbevorst baarde in 2017 opzien met een nieuwe uitvinding. Waar hebben we het over? Meer keuze. Is dat A, het spruitenbrood? Is dat B, de frikandellenvlaai? Is dat C, het mierenkoekje? Of is dat D, de waterwafel? Dus bakker Manfred Engels uit Grubbevorst kwam met een nieuwe uitvinding. Spruitenbrood, frikandellenvlaai, mierenkoekje of de waterwafel? Zo verzinnen mij wat. Goed, we gaan verder. Vraag nummer 54. En daar is hij weer, het cryptogram. Daar komt hij. Dit magisch stuk grond is een attractie. Dit magisch stuk grond is een attractie. Laat die hersens kraken op de bank. In bed of achter het bureau, maakt niet uit waar je kijkt. In de trein.
Dit magisch stuk grond is een attractie. Nogmaals, voor cryptogrammen krijg je iets langer de tijd. Die tijd is nu om. Vraag 55, die luidt: welke Limburgse politica werd onlangs gerailleerd door GroenLinks? Welke Limburgse politica werd onlangs gerailleerd door GroenLinks? Je merkt het al, alles zit in deze quiz. Politiek, muziek, entertainment, cultuur. We gaan verder naar vraag 56. De film Van God Los van regisseur Pieter Kuipers uit Tegelen won in 2003 3 Gouden Kalveren. Hoe wordt het criminele groepje genoemd waarop de film is gebaseerd? Dat is een open vraag, dus ik ga geen A, B of C, D zeggen. Dus de film Van God Los is gebaseerd op een crimineel groepje. Maar hoe heet dat? Hoe heet dat groepje? Ja, sommigen ligt op het puntje van de tong, maar we hebben toch echt de juiste antwoorden nodig. Open vraag was dat. Oké. Vraag nummer 57, een merkeuzevraag. Let goed op. Jullie kennen allemaal dat dorpje Kunrade. Maar de vraag is, om welk product staat Kunrade bekend? Is dat A, de Kunrader kaas? Is dat B, de Kunrader steen? C, Kunrader karton? Of antwoord D, Kunrader knapkoek? Lijkt wel zin in een knapkoek. Nou, waar staat Kunrade onbekend? De kaas, de steen, de karton of de knapkoek? Oké. Vraag nummer 58. Welke plaats in Limburg afficheert zich als bergdorpje? Met onder meer hellingvoetbal en een sneeuwbrigade. Dus ja, welk Limburgs dorp bedoelen we? Het bergdorpje. Hellingvoetbal, lijkt me ook lastig. Oké, vraag nummer 59, de één na laatste vraag. En die luidt: Jochem ten Haaf uit de Maastrichtse buurt Ambi oogste in 2012 lof op West End en Broadway als een Nederlandse schilder. Je kent ze wel, die mensen die daarvoor staan. Bekende personen uit te beelden. Wie speelde hij? Wie speelde hij? Dat is de vraag. Dus Jochem ten Haaf, de Maastrichtse buurt Ambi. In 2002 op Broadway, West End. Nederlandse schilder beelde hij uit. Maar welke was dat? Oké. En dan de laatste vraag. En dat gaan we even doen met een filmpje. Ja. En de vraag luidt: wat is de voornaam van het Limburgs typetje, vertolkt door Juliette de Wijn, dat al jaren het gezicht is van snackfabrikant Mora? Dus dat is dus de laatste vraag. Wat is de voornaam van het Limburgs typetje, dat al jaren het gezicht is van snackfabrikant Mora? Over snacks gesproken, zijn de bitterballen al klaar? Nee? Nou, helaas. Geen bitterballen vandaag. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de quiz. Maar, net zoals vorige keer hebben we een barragevraag. En die is, het is goed dat we die hadden, want vorige keer hadden we 4 teams die samen op 46 punten, 3 of 4 hebben in hoofd, samen die 46 punten hadden verdiend. En toen gaf de barragevraag de doorslag in wie de laatste VVV cadeaubon kon winnen.
Ook deze keer hebben we een barragevraag en die luidt, oftewel vraag 61. Wat is de oppervlakte van Limburg? Graag in vierkante kilometers en tot 2 cijfers achter de komma. En nu wil ik even die mensen die snel gaan googlen even zeggen, oh, stop. Nee, het is niet leuk om antwoorden tussendoor te googlen. We zagen ook vorige keer dat het aantal grenskilometers door een heel aantal mensen tot op de kilometer goed werd geraden. Het leek niet echt toeval te zijn. Dat is de barragevraag. Goed. Dat was hem dan. Wat gaan we nu doen? Voordat we de antwoorden bekend gaan maken, geven we jou even een dikke 10 minuten de tijd om het formulier compleet te maken. Misschien heb je nog een paar antwoorden openstaan. En je gegevens in te vullen. Je kunt namelijk kans maken, evengoed weer, op 3 VVV-bonnen. De beste 3 teams, die krijgen die, indien ze alle gegevens hebben ingevuld. Vink ook even aan dat je de nieuwsbrief wil ontvangen met het belangrijkste nieuws om 12 uur. En ja, ik had het al gezegd in het begin, maar we hebben een surprise act voor jullie. We gaan namelijk kijken naar een 10 minuten durende show van illusionist Nigel. En wie is Nigel niet, denk je? Nigel is Nederlands jeugdkampioen toneelgoochelen. En die heeft speciaal voor de Limburger Blijft Thuis quiz een show gemaakt. Om jullie even te amuseren in deze periode. Ik zou zeggen, ook vanuit thuis, geef hem een groot applaus. Want hij gaat onder andere, onder alle deelnemers, gaat hij 1 livestream show weggeven. En ik zou zeggen, heb plezier met Nigel. Dankjewel dames en heren, welkom bij mijn show. Mijn naam is Nigel en leuk dat jullie kijken naar deze 10 minuten durende livestream goochelshow. Ik heb voor mijn volgende act iets bedacht om een beetje de interactie tussen jullie en mij te vergroten. En daarom zou ik graag willen dat iedereen even thuis gaat staan en de volgende stappen meedoet. Wat u doet, stap 1, u schudt uw armen los om een beetje op te warmen, want zo begin ik ook altijd mijn optredens. Stap 2, u strekt uw armen. Stap 3, u kruist uw armen. En stap 4, u draait uw armen. Nou, tot zover kan iedereen het, maar de volgende stap wordt al iets moeilijker. U houdt vast en de bedoeling is dat u vinger om vinger vasthoudt. Het ziet er dan ongeveer zo uit. Ja. Goed, tot zover kan iedereen het. Maar nu komt de laatste stap. Let goed op. Denk daar maar over na. Dan gaan we meteen verder met een van de oudste trucs van de wereld. Deze truc is bedacht 1000 jaar geleden in China. En tot op de dag van vandaag weet niemand hoe deze truc werkt. Dames en heren, let goed op. De linking rings.
Dat waren de Chinese linking rings. En dan nu een minder leuk verhaal. Ik heb thuis het allerlaatste stukje wc-papier gevonden en ik heb het hier neergelegd. En zoals jullie zien, het laatste stukje wc-papier. En als goochelaar moet je toch altijd een beetje creatief proberen te zijn. Dus ik heb dus bedacht om als goochelaar toch iets positiefs te maken van mijn stukje laatste wc-papier. Let goed op. Goed, leuk dat jullie keken naar mijn 10 minuten durende livestream Goochelshow. Als jullie nou interesse hebben in een verjaardagsshow, wat jullie kunnen aanbieden voor bijvoorbeeld een jarige, ga dan naar www.nigelautomans.nl. Dankjewel. Doei. Typ hardop zegt, dat ik het goed kan horen. Oké, ik zeg de 6. Vandaag iets heel speciaals is, om iets heel speciaals in de krant te toveren. En deze krant heb ik hier liggen. En ook hier, let goed op, want er gaat iets heel magisch gebeuren. Wow.
Ja, daar zijn we weer. Nou, wat een fantastische show van illusionist Nigel. Zoals gezegd, onder alle deelnemers verloopt hij 1 livestream show, want ook hij kan nu niet de toneel en het theater in. Zijn jullie klaar voor de antwoorden? De lijnen zijn inmiddels gesloten. We gaan nu kijken, we zetten nu onze redactie aan het werk om alles na te kijken. Zodat we hopelijk morgen al gelijk een eindscore bekend kunnen maken. Maar goed, de grote vraag is natuurlijk, wat is jouw eigen score geweest? Dat gaan we nu met jou bespreken. Ronde 1, dat was een algemene kennisronde. En hadden we het eerst over de Limburgse vlag. Welke kleur de bovenste baan had? Nou, het juiste antwoord is antwoord B, wit. Bij de trofee van het OLS, de NUM, zoals hij bij de heren heet, wordt er ook het LDS, het Limburgs Dameschuttersfeest, georganiseerd. En die heet de UT. UT. Vraag nummer 3. De traditionele slotdag van de oogst van het Limburgse goud op 24 juni. Ook wel Sint-Jan genoemd. Welke heilige viert aan zijn verjaardag? Dat is Johannes de Doper. En even kijken, vraag nummer 4. Dat was zo'n geluidsfragmentje. Dat lieten we jullie horen. Ik ga hem nog even erbij pakken. Als ik het goed heb, was het deze. Ja, dat was het DJ Limburgs DJ duo Lucas en Steve met een hit Up Till Dawn. Even kijken, vraag nummer 5. Dat was de vraag over het snel breien van Mirjam Tegels uit Zwalbe. Voor wie maakte zij die Willy Warmer? Nou, het juiste antwoord was antwoord A, Giel Belen. Dus Willy Warmer had niks te maken met koning Willem-Alexander. Vraag nummer 6. Welke Ajax-doelman heeft voetbalster Lieke Martens een relatie? Dat is Benjamin van Leer. Daar staan we verder ook niet lang bij stil. Vraag nummer 7. YouTuber Ties Gransier uit Linnen werd gearresteerd samen met zijn compagnon in een gevaarlijk gebied in Amerika. Groot nieuws geraakt in Nederland. Hoe heette die legerbasis? Dat is Area 51. Dat is Area 51. Vraag 8, dat was de foto van de kasteeltuinen. En de vraag was, in welk Noord-Limburgs dorp liggen deze? Nou, dat was in Arsen. Je had hem ergens verderop in de vraag al kunnen horen. Maar goed, af en toe mag je wel een inkoppertje geven. Vraag nummer 9. Even kijken of ik het juiste blaadje heb. Ja, dat was het cryptogram. Die kei. Een kei van een groente, waardoor we vroeger in Limburg warmpjes bij zaten. Nou, dat is natuurlijk steenkool. Steen is een kei. Kool is een groente. En steenkool, ja, dat werd vroeger natuurlijk gebruikt om een warmpjes bij te zitten. Vandaar steenkool. Vraag nummer 10. De film van Geert Wilders, wat daarvan de naam was. Dat is Fitna. F-I-T-N-A. Dat was ronde nummer 1. Ronde nummer 2 zijn de krantenknipsels. Die gaan we kort weer even laten zien. Eerste krantenknipsel was Dierenvriend, Stotteraar, Bandido. Het ging over een portret van Harry Ramakers. En die is natuurlijk als leider van een motorbende door justitie was die opgepakt. Dus antwoord B is daar juist. Antwoord op vraag 12. Dat was de titel Lijst met smoesjes naast de telefoon. Inwoner van Oorsbeek zorgde in december 2015 voor een toch wel wat verbijstering. Want hij had zijn overleden moeder al 2,5 jaar lang verborgen in zijn eigen huis. Dus antwoord A was goed. Vraag nummer 13. De kop die luidde: Nepal wacht nog op de hoeveniers. Ja, die had betrekking op paviljoen Nepal 3 weken na opening Floriade nog niet af. Antwoord B was dus juist. Vraag nummer 14. Achter op de fiets naar Roda JC. We zeiden het al, het ging over het jaartal 1973. En in 1973 toen waren er nog autoloze zondagen. Dus die is dan achterop gegaan op de fiets. Vraag nummer 15. Eindelijk gas geven na 44 jaar praten. Had er nou gaas gestaan, dan was het waarschijnlijk over Big Benny geweest. Maar dat ging het nu niet. Het ging over de opening van de A73 bij Roermond. Antwoord B dus. Ronde nummer 3, dat was herken de plek. 5 foto's van mooie Limburgse landschappen of overzichten. Met de vraag, waar is de foto genomen? Welke plaats zoeken we? We gaan ze achterin volgens laten zien. Nou,
Deze foto, vraag nummer 16, dat is natuurlijk Torren. Oftewel, het witte stadje. Vraag nummer 17, Vaals. En dat wordt ook wel het labyrint van boven genoemd. Vraag nummer 18, dat is natuurlijk Borren. Dat kennen we van autofabriek Netcar. Vraag nummer 19, dat is Bezel. De draak op de rotonde als eyecatcher. En vraag nummer 20, dat is Roermond. Je ziet het drijvende dorp Marina Olderuiske. En dat was herkende plek ronde nummer 3. Ronde nummer 4, dat was de laatste ronde voor de pauze. 10 algemene kennisvragen. We lieten jullie bij vraag 21 een foto zien van een historische mijnwerker. En hoe noemen we die in Limburg? Inderdaad, een koempel. K-O-E-M-P-E-L. Vraag nummer 22 was het fragment van Chantal Jansen, waarin ze zei: wat kan ze hockeyen, hè, die meid? Nou, over wie had ze het? Ze had het over Fatima Moreira de Melo. En we zullen een beetje coulant zijn met de spelling, want dit is natuurlijk een pittige. Fatima Moreira de Melo. Vraag nummer 23 was die grabbelton. Alle letters door elkaar heen. Maar we waren op zoek naar het woord Hoensbroek. Hoensbroek. Vraag 24. Kinderboekenschrijver Jacques Vriends uit Gronsveld schreef een boek over een Efteling-attractie. En dat was Baron 1898. Oftewel antwoord C. Dan hadden we 25, was die foto van De Wolf, de band. Pablo van der Poel uit Geleen was de frontman. Zijn broer zit achter de drums. En zijn broer, de voornaam daarvan, dat is Luca. Luca. Vraag 26. Zevenum, Nieuwsuur, College Tour, Kaastengels. Er kan maar 1 man zijn. Dat is Twan Huis. Vraag 27. Het filmpje van de intocht in Roermond toen de tijd, in 2012. Hij kwam in 2001 ook aan in Limburg. En dat was natuurlijk in Maastricht. Dan hadden we vraag 28, was de vraag van Timur Steffens. In welke film dat hij had gespeeld samen met Christina Aguilera en Cher. En dat was antwoord B, Burlesque. Vraag 29, de bekende Hout Blerekenaar, die de magnetron voorspelde dat hij heel populair ging worden. Dat was Griet Titulair. Moet ik wel goed zeggen natuurlijk. Griet Titulair. Met zijn kabouterbaard. Opmerkelijke televisie. En het grotendeels afgegraven hoogveengebied tussen Brabant en Limburg. Helaas is pas geleden een stukje verbrand daar. Maar dat is natuurlijk De Peel. We zochten daar De Peel. Nou, daarna was een pauze. Daarna kwamen we terug met een oogje op. Oftewel, we lieten kort de ogen zien van de bekende Limburgers. Aan jullie de vraag, wie zoeken we? Nou, we gaan de ogen weer laten zien, maar nu ook het totale plaatje. Vraag nummer 31, ja, dat kan er maar 1 zijn. Dat is natuurlijk André Rieu. De ogen van vraag nummer 32, dat is Connie Palme. De sporters onder ons, of de sportliefhebbers in ieder geval onder ons, die hadden bij 33 ook wel zoiets. Ja, die kennen we. Dat moet natuurlijk Tom Dumoulin zijn. Dat was hem ook trouwens. Bij vraag 34 waren we op zoek naar Marijke Helwegen, ook Limburgs. En de laatste in die ronde, dat was vraag 35. Daar zochten we naar Frans Timmermans. Goed, dan hebben we die ronde gehad. Dan kwamen we aan bij de muziekronde. En je weet inderdaad bij de muziekronde, we laten het fragment nog heel even horen, tot je weer dat aha-moment krijgt. Nou, daar komt ie. Vraag 36. Dat was dit fragment. Was vergoed, hij vertrokken. Hij was vergoed, hij vertrokken. Hij had het over Venlo, waar hij vandaan komt, tot hij naar de Randstad ging. En hij wilde natuurlijk terug naar het zuiden. Dat was de titel. Lex Uiting verzorgde
de zang en schreef het lied. Lex Uiting dus 1 punt waard en No het Zuje 1 punt waard. Vraag 37 was dit fragment. Ouder liedje voor ons. Of ja, voor mij ouder liedje in het algemeen. We waren op zoek naar de band Pussycat. En het liedje dat heet Mississippi. En ook bij het woord Mississippi zullen we een beetje door de vingers kijken hoe het gespeld is. Correcte spelling is in ieder geval 4 keer een S en 2 keer een P. 38. Dan moet ik dit knopje hebben. Para. Ik moet nu even scoren. Wel een nieuwe shot. Ja, het was belangrijk om even ook de zang te laten horen, want het is natuurlijk een cover ergens op. Maar het is van Janse Baggerband. Prove Fly heet het. In mijn hometown, uit mijn hometown. Zusteren natuurlijk. Wie weet dat nu niet. Vraag 39. Dat was dit fragment. Hier drinken verschijnt. En de eerste straat droog het van wie het weg en ik dacht verrek, hier trekt nog een mijn zondagse soe. En het lege truit van die trombones trok oost naar voren over de stoep. Ja, daar zochten we naar G. Reiners natuurlijk met bluesmuziek. Een echte klassieker mogen we hem wel noemen. En de laatste in de reeks, misschien wel de pittigste eruit. Als ik jullie zeg dat het Treble is met Ramaganana, komt dan het aha-moment naar boven? Nou, bij velen misschien wel. Sommigen wisten het al. Maar we zochten natuurlijk naar Treble. Ramaganana op de bongos en de conga's. En dat was de muziekronde, ronde 6. Ronde 7 was op het juiste spoor. We lieten jullie achtereenvolgens 10 stations zien met de vraag: waar ligt dat station in hemelsnaam? Nou, we gaan er even snel doorheen. We laten foto's achter elkaar zien. Vraag 41 was daarom Maastricht. Vraag 42 was Venray. Vraag 43 was Roermond. 44 is Valkenburg. 45 is Weert. 46, dat ligt in Heerlen. 47 is Venlo. 48, Sittard. 49 is Reuver. En het laatste station, het eindstation, dat was Landgraaf. Ah, hoor je het? Ah, Landgraaf. Dat was vraag 50. En de laatste ronde, ik zei het al, alles kan nog veranderen. Het klassement telt pas bij de allerlaatste vraag. Vraag 51, dat was: waar staat de eerste F in TFAF voor? En die staat voor fine. Dus F-I-N-E op zijn Engels. En ja, het klopt, de F staat letterlijk voor de A. Dus voor de slimmeriken onder ons, we zullen de A ook goedkeuren. Maar het is eigenlijk fine. Vraag 52. Toos Toverhoed, mascotte van Toverland. Snoepie de Clown van de Valkenier. Hoe heet de mascotte van Gaia Zoo? Ik had geen idee, maar de redactie wist te weten. Willy Wasbeer. Willy Wasbeer. Vraag nummer 53. De bakker Manfred Engels uit Grubbevorst. Hij had een nieuwe uitvinding in 2017. Dat was natuurlijk antwoord B, de frikadellenvlaai. Ik heb hem wel eens gehad met carnaval, maar ik had toch liever gewoon een stuk vlaai of gewoon een stuk frikadel. Maar geen frikadellenvlaai. Vraag 54, dat was het cryptogram. Dit magisch stukje grond is een attractie.
Ja, dan kunnen we maar naar één ding op zoek zijn, dat is Toverland. Vraag 55, daar waren we op zoek naar de Limburgse politica die onlangs werd gerooieerd door GroenLinks. En dat was Carla Brugman. Ook daar kon je een punt voor krijgen. Vraag 56 ging over die film Van God Los. 3 Gouden Kalveren gewonnen in 2003. En hoe werd dat crimineel groepje genoemd? Nou, vorige week gingen we op zoek naar de auteur van het boek De Bende van Venlo. Nou, het was De Bende van Venlo. Even kijken. Dan hebben we vraag 57. Om welk product Kunrade bekend staat. Ja, wie kent het nog niet? Kunrade. En dat staat bekend om de Kunradersteen. Antwoord B was daarin goed. Vraag 58. Dat was het Limburgse bergdorpje. Of ja, ze noemen zich het Limburgs bergdorpje met onder meer Helling Voetbal en Sneeuwbrigade. En dat is niet Vaals, maar dat is Veilen. Vielen, zo wie ze dat zeggen. Vraag nummer 59. Jochem ten Haaf uit de Maastrichtse buurt Ambi oogst in 2002 lof op West End en Broadway als een Nederlandse schilder. Hij speelde daar Vincent van Gogh. Vraag 60. Dat was het Mora-filmpje. De voornaam van het Limburgs typetje, dat is Cora. Cora van Mora. En dan ga ik jullie ook het antwoord geven op de laatste vraag, oftewel die barragevraag. Wat is de oppervlakte van Limburg in vierkante kilometers? En degene die dat achter de komma goed heeft, ja, die moeten we helaas, denk ik gewoon disqualificeren. Hè? Want het is 2209,85 vierkante kilometer. Dat was de quiz. We hopen dat je het heel leuk hebt gehad, dat je met plezier hebt meegespeeld, dat het een uitdagende quiz was en dat er ook volop discussie was rondom je heen, of alleen natuurlijk, kan ook. We zijn er over 2 weken weer, dus schrijf hem alvast op in je agenda. 22 mei, vrijdag 22 mei, rond de klok van 8 uur zijn we er weer. Andere vragen, dezelfde opzet en hopelijk tot dan. Hoi!